Een 29-jarige man uit Huissen is eind februari opgepakt op verdenking van vervaardiging, verspreiding en bezit van kinderporno. De man had ook ontucht met een minderjarige. Het Openbaar Ministerie heeft dat bevestigd. De man zou als flexwerker actief zijn geweest op het terrein van Werkenrode, onderdeel van zorginstelling Plurijn. Ook gaf hij les aan een judoclub in Arnhem. Bij die judoclub zijn kinderen in de leeftijd van 4 tot 18 jaar actief. Afgelopen woensdag zijn de ouders van de kinderen van zowel de judoclub als de ouders van de leerlingen van Plurijn op de hoogte gesteld van de aanhouding.